daar een dakje geven, want het regent veel de laatste tijd. Zo begin ik dus. Met mijn raket. Schuif. Begrijp je dat? Wie begrijpt dat? Schuif. Straks gaat het iemand mogen tonen. Hè? En vandaar ga ik de bal voor haar laten botten en naar voren gaan spelen. Dat is goed. Heel goed. Ik heb nu niks kunnen zien. Hè? Ja, goed. Wie moet nu daar de bal in vangen? Een beetje enthousiaster. Wie is er enthousiast om te vangen? Ah, jij nog eens? Maar ja, ik heb niks kunnen zien. Nou, ga maar. Weet je? Karen, neem je raket mee. Karen moet op de bal aan het team van de rode duivel. Waarom die raket op de grond aan het doen? Maar het kan nog niet gewoon als je de raket niet bent, achter het schijfje. De raket op de grond. En je gaat voor het schijfje nu staan. Voor het schijfje, kom ervoor. Zoals de keeper in de goal. Breed, niet zo hè. Handen klaar voor je, want jij gaat die bal vangen. Zo gaat je proberen te vangen. Ik zet mij voor het schijfje en ik probeer dus de bal terug. Applausje voor daar. Nu komt eigenlijk het iets moeilijker gedeelte. Nu gaat zij moeten gooien naar mij en ik ga terugslaan. Wacht, ik ben nog niet klaar. Mijn schuin bakje, ja, voorin. Oh, en daar gaan we weer. We gaan van de vogels naar de diepte gooien. Zie wat we wat doen. Hoe gingen we gooien? Van onder, van de vogels naar de diepte. Vandaar dat die bal in een boogje gaat. Gaan we goed opzetten. Dus als de bal zo laag is, betekent dat je, als je dat oefent, dat je dat wel kan. Kijk, dat is daar. Ik begin met mijn benen goed gebogen, laag. En ik ga mooi in een boogje spelen. Dan kan die andere spelen op de bal. Hè. Nu gaat hij die bal dus zeker een meter hoger gooien. Hè. Een dikke meter. Hè. Oh, het was heel snel en laag. Dus heel moeilijk voor de ander. Ik wil een jongen die hoger kan gooien. Ik ga het eruit. Jij bent het niet, dan ga je de bal met de linkerhand nemen. Hè. Doe je best graag mensen. Ah, en dit trekt al een betere positie aan, want hij staat met zijn rechterbeen voor. Interessant. Op. En vangen, vangen. Ja, nog eens proberen. Pas mij aan. En ik speel de bal. Natuurlijk wil ik dan een keer